Zo, goeiedag iedereen te Vogelwaarde, hier locatie Rapenburg, met aansluitend de Bossenstraat. Dus wel een interessante informatie hier. Wegenwerken. Dus deze route hier, aansluiting naar de Vogelweg, is dicht van 4 februari tot en met 30 mei. Zo, de terminus. Hier heb ik terug de aansluiting. Zo, het is waarschijnlijk wel Rapenburg op zichzelf, dus die onder de werken zal vallen, want ik ben hier dus al aan het eindpunt. Dus terug de wegenwerken, die zullen starten feitelijk hier. En dan heb je natuurlijk wel die aansluiting van de Honnerie Kerkhaardweg. Dus in feite heeft totaal geen invloed op het doorstromingsverkeer. Die komt van Hengsdijk en Kloosterzaande. Dus die kunnen gewoon door langs het hier.